Afgelopen week trokken melkveehouders uit heel Europa en dus ook Nederland naar Brussel om daar aandacht te vragen voor hun probleem, de lage melkprijs. Melkveehouder Geurts uit Veulen was de enige Noord-Limburger die zich aansloot bij de stoet van protesterende boeren. Het probleem is de lage melkprijs die melkveehouders voor elke geleverde liter melk ontvangen. Die zou niet meer in verhouding staan tot de kostprijs en daarover zijn de boeren het eens. Als je kijkt naar langjarig gemiddelde, dan is de melkprijs op dit moment zit ongeveer op dat langjarig gemiddelde. Het probleem is echter dit jaar dat de kosten ontzettend zijn gestegen. Iedereen heeft wel gehoord van de droogte in Amerika. Nou, dat betekent dat de voerprijzen zijn dit jaar ongeveer 20 tot 30% gestegen. Bijvoorbeeld de mais kostte 3 jaar geleden ongeveer €1000 per hectare. Op dit moment meer dan €2000 per hectare. Dus dat is een verdubbeling. Krachtvoer is ook veel duurder geworden. Diesel is duurder geworden. Eigenlijk alle kosten zijn heel hard gestegen. En de melkprijs is juist gedaald afgelopen jaar. En die melkprijs die houdt de inflatie eigenlijk niet bij. En dat zou eigenlijk wel moeten. En daar houden de overeenkomsten wel zo'n beetje op. Want over de manier om het gemeenschappelijk doel te bereiken, een hogere prijs voor een liter melk, lopen de meningen flink uiteen. Op dit moment wordt het gemeenschappelijk landbouwbeleid herzien. Dus er worden nieuwe voorstellen gedaan. En wij willen toe als European Milk Board, waar de Nederlandse Melkveehoudersvakbond een onderdeel van is. Wij willen naar een systeem van regulering waarbij vraag en aanbod op elkaar afgestemd worden. En waarbij we op die manier een kostendekkende melkprijs kunnen realiseren. En dat is niet iets van de melkprijs van nu, maar dat is echt voor de melkprijs voor de komende jaren, zeg maar. Maar als je in Brussel gaat protesteren voor een te lage melkprijs, ja, dat zie ik niet zitten. Want de melkprijs die wordt niet in Brussel bepaald, maar die wordt bepaald op de wereldmarkt. Het is een kwestie van vraag en aanbod. Dus door de marktwerking wordt de melkprijs bepaald. En verder de manier waarop de acties plaatsvinden. Melk is gewoon een hoogwaardig voedsel. Het is echt een kwaliteitsproduct. En ik ga je niet tegen de muren aanspuiten of over het land uitrijden. Aan de ene kant heb je nog wereldwijd dat er mensen omkomen van de honger. En in Brussel gaan ze melk tegen de muren aanspuiten. Dat zie ik echt niet zitten. Geurts daarentegen denkt dat aandacht vragen op die manier wel zeker tot resultaat leidt. Ja, ik ben ervan overtuigd dat ze invloed hebben gehad. Kijk, we hebben sowieso lobbyen wij in Brussel. Wij praten met parlementariërs, met de commissie, ook met de ministers in de landen. Maar door op deze manier actie te voeren. Kijk, als je ziet dat er boeren bereid zijn om echt dagen met de tractor te rijden. Uit Oost-Duitsland, Noord-Duitsland komen boeren die hebben 3 dagen gereden om in Brussel te komen. Kijk, als een boer dat ervoor over heeft, dat is een teken dat er iets aan de hand is. Ik wil benadrukken dat we absoluut niet in Brussel stonden om extra geld vanuit Europa te krijgen. Wij vinden principieel dat een boer moet kunnen leven van het product dat hij produceert. Dus die melkprijs die moet zodanig zijn dat ik daar een boterham mee kan verdienen en dat ik die hele subsidies gewoon helemaal niet nodig heb. Maar het triest op dit moment is gewoon bij de huidige melkprijs hebben wij die toeslagen die wij nu krijgen, die ook ingesteld zijn om die daling op te vangen. Daar zijn ze ook gewoon echt voor ingesteld. Het was oorspronkelijk een melkpremie. Die hebben we gewoon nodig op dit moment om gewoon de kosten te kunnen betalen. En dat is, ik vind dat eigenlijk een hele trieste zaak. We zijn allemaal ondernemers en als je ondernemer bent dan weet je dat je soms periodes hebt met goede prijzen. En je hebt periodes met mindere prijzen. Dat is gewoon het risico van het vak. En een gezond bedrijf wat technisch goed draait, die moet dat in mijn ogen op kunnen vangen. Het systeem van de Europese gemeenschap dat ervoor moest zorgen dat de melkprijs op een kostendekkend niveau gehouden werd, wordt afgebouwd. Maar om de marktwerking te volgen, dat gaat Geurts toch te ver. Kijk, in Europa hebben we een heel hoog niveau van dierenwelzijn, een hoog niveau van milieu, hoge arbeidskosten. En daar is niks mis mee, maar daar behoort de opbrengsprijs van die melk, die behoort daar ook in mee te gaan. Dus dat is ook waar we voor je lobbyen, voor een systeem waarbij je dat mogelijk maakt. Mike Teunissen heeft de wisselbeker overgenomen van Wout Poels. Hij is gisteravond in Café Hulsman verkozen tot Limburgs wielrenner van het jaar 2012. Het was bijzonder dat de avond in Venray werd georganiseerd. Door gesprekken van de gemeente en de Wout Poels fanclub met de organiserende Club van 24 werd besloten om de uitreiking dit jaar voor het eerst in Noord-Limburg te doen. Allereerst werd op de avond de renner van de toekomst bekendgemaakt.
Deze prijs werd door gedebuteerde Noël Levens overhandigd aan de 22-jarige Yannick Jansen. Hierna was het de beurt aan burgemeester Hans Gielissen om de envelop open te maken voor de grote prijs van de avond. Blij verrast mocht hij de prijs uitreiken aan onze Mike Teunissen uit IJsselstein. Ik wist het niet, maar het is Mike Teunissen. Proficiat. Van harte gefeliciteerd. Had je het verwacht? Nee, eigenlijk niet. Ja, ik had dan de planning om naar Mallorca te vertrekken. En nou ja, op het laatste moment kreeg ik dat te horen dat ze toch heel graag wouden dat ik erbij was. Dus ja, dan denk je natuurlijk wel van ja, dan hoop ik wel dat ik heb gewonnen. En nou ja, goed, achteraf blijkt dan ook dat ik gewonnen heb, dus dat is mooi. Mooiste prijs nu in je prijzenkast? Ja, dit is natuurlijk wel echt iets unieks. En er staan toch echt wel een paar mooie namen al op die lijst. Dus dat is wel mooi dat ik daar dan nu ook deel van kan uitmaken. Ja. 2012 was eigenlijk een pechseizoen voor het Limburgs wielrennen. Echter voor Mike was het een mooi jaar voor het veldrijden en op de weg. Hij werd tweede in de eindstand van de Wereldbeker veldrijden en nam deel aan de Ronde van Italië voor belofte. Echter de kroon op het seizoen was toch wel zijn Europese overwinning. Ja, een paar weken geleden ben ik Europees kampioen geworden, het veldrijden. Dat is natuurlijk wel een aansprekende titel en ook wel de hoogste titel die ik tot nu toe behaald heb. Dus dat is dan eigenlijk wel mijn mooiste resultaatje. Maar ook dit weekend nog een mooie prestatie geleverd. Ja, ik had eigenlijk dit weekend voor het eerst weer gewonnen na mijn Europese titel. Dus het was even een paar weken wat minder, maar nu afgelopen weekend weer gewonnen. Dus ja, dat is natuurlijk wel mooi en ook mooi om een keer weer te winnen in die Europese trui. Ja. De hele familie Teunissen was gisteravond aanwezig om de prijsuitreiking bij te wonen. Opa, zus Brit en natuurlijk zijn ouders, die vol trots naar de prijsoverhandiging met hun zoon keken. Het is een mooie erkenning voor hem het afgelopen seizoen. En verdiend denk ik ook wel. Dus je ziet inderdaad hoe hij op de weg gepresteerd heeft, hoe hij in het veld rijdt. En zo'n mooi eind van 2012 brengt de vraag wat volgend jaar voor Mike gaat brengen en of het nog beter kan. De IJsselsteinse renner blijft ambitieus en heeft hoge doelen voor 2013. Ja, aan het begin van 2013 heb je al het Nederlands kampioenschap en het wereldkampioenschap. Dus dat zijn natuurlijk wel hele belangrijke zaken. En als je Europees kampioen bent, dan kun je ook wereldkampioen worden, denk ik altijd maar. Dus dat is dan wel het volgende doel eigenlijk. Nou, Mike gaat in ieder geval zijn crossseizoen afmaken. En van daaruit gaat hij op de weg samen met de Continentals van Rabo rijden. Ja, en dan is het gewoon even kijken van hoe gaat dat. En dan zal hij misschien daarna een keer toch zijn keuze moeten gaan maken tussen de weg of het veld. We wachten af. Wat denken jullie? Ik weet het niet. We denken van alles, maar we zeggen nog niks. Op 12 januari is het Pelemaas Televisie Sportgala 2012 in Hotel Asteria. De genomineerden van dit jaar zijn vandaag bekendgemaakt in Pelemaas. Er zijn in 5 categorieën namen bekendgemaakt. Als sportman van het jaar zijn genomineerd zwemmer Dion Dreesens, wielrenner Mike Teunissen, honkballer Wesley Connor en voetballer Freek Tone. In de categorie sportvrouw van Venray zijn voetbalster Mirte Morees, volleybalster Anne Jansen en bodyfitnessatlete Leslie Barends genomineerd. Daarnaast barst Venray ook van het sporttalent. In deze categorie maken motorcrosser Jeremy de Vink, ijshockeyer Rick van Haren, triatlete Anne Rijntjes, doelman Jeroen Houwe en voetballer Niek Verstegen uit wie het grootste sporttalent van het jaar is. Voor sporter met een beperking is slechts 1 sporter genomineerd. De jury was van mening dat het niet van respect getuigt om naast Lucie Houwe ook nog andere sporters te nomineren door haar fantastische prestatie op de Paralympische Spelen. En dan nog sportploeg van het jaar. Hierbij zijn de korfbaldames van Merselo, de voetballers van SVOC 01 en de zaalvoetbalsters van Lake Valley genomineerd. En dat laatste team wordt getraind door Frank Brands. Hij was blij verrast dat zijn vrouwenteam genomineerd is. Ja, hartstikke leuk natuurlijk. Een stukje waardering wat we kunnen krijgen. En dat is natuurlijk mooi meegenomen. Waarom verdienen jullie eigenlijk die titel?
Goeie vraag. Waarom verdienen wij het? Ik denk omdat we er heel veel tijd in steken, heel veel energie in steken en ja, zeker dit seizoen het goed doen in de Eredivisie. Want hoe gaat het dit seizoen? Nou, we staan op dit moment op de 5e plaats, dus ja, dat is eigenlijk hartstikke goed. De bovenste 4 ploegen hebben we ook van verloren. En ja, tegen de andere ploegen hebben we de punten gepakt. Dus ja, eigenlijk misschien wel een stukje boven verwachting dat we het op dit moment doen. Brands maakte afgelopen week ook bekend dat hij na dit seizoen stopt met het trainen van de dames. Brands gaat een nieuwe uitdaging aan. Na dit seizoen heb ik 2,5 seizoen de dames gecoacht. Ik ben bezig met de opleiding trainercoach zaal 2. Dat is het hoogste niveau of het hoogste diploma wat je kan halen in de zaal. En ja, ik hoop dat er misschien iets nieuws op mijn pad komt. Het zou een mooie afsluiter zijn voor Frank Brands om zijn tijd bij de dames af te sluiten met de titel Sportploeg van het jaar 2012. Het Pil en Maas TV Sportgala Venray krijgt het karakter van een modeshow. Op zaterdagavond 12 januari wordt de verbinding gelegd tussen sport en mode. Een kaartje voor het sportgala kost €7,50. De kaartverkoop start op vrijdag 14 december. Vorig jaar won Alda Hagens nog de prijs Venray van het jaar met haar schoolproject in San Mateo. Morgen vertrekt zij samen met haar man Jan Hendricks naar Guatemala om het project weer te bezoeken. Het wordt voor Alda en Jan al de 7e keer dat zij naar San Mateo gaan. Maar morgen gaat het echtpaar niet alleen. Zij reizen voor de 2e keer met een hele groep. We gaan dit keer in totaal met 18 mensen. Iedereen heeft voor €100 extra betaald. En dat geld komt weer ten gunste van voedingssupplementen voor de kinderen. De meeste kinderen krijgen thuis niets of nauwelijks te eten, worden ziek, kunnen dan niet naar school. Dus 's avonds voordat de kinderen naar huis gaan, krijgen ze die voedingssupplementen. En wij weten inmiddels na een jaar dat het echt wel werkt en dat de kinderen alleen maar gezonder worden op dit moment. De insteek van het hele project was het oprichten van een nieuwe school. Maar de 150 kinderen moeten natuurlijk wel gezond zijn om naar school te kunnen gaan. Daarom ligt de nadruk dit keer op het leveren van voedingssupplementen. Maar daarnaast wordt de reis een tocht langs veel bijzondere plekken. We beginnen in Antigua, de vroegere hoofdstad van Guatemala. Dan gaan wij maandag naar ons project. Dan laten wij de mensen de school zien. Dan laten we huisjes zien die we gebouwd hebben. We gaan ook zelf de vitamine proeven, want dat wordt aangelengd met water of met melk. Uiteraard zitten wij 21 december, einde van de Maya-kalender, in het centrum van de Maya-wereld, waar wij ook een sjamaan, een spiritueel leider in onze groep hebben, waar we een soort van ritueel gaan doen. En dan gaan we afwachten of we 22 december onze reis voort kunnen zetten. We hebben wel retourtickets geboekt, dus daar gaan we wel vanuit. De groep reizigers is zeer divers. De leeftijd loopt van begin 20 tot wel 70 jaar. Het zijn wel allemaal mensen die tegen een stootje kunnen, want een 5-sterren hotel kan het gezelschap niet verwachten. De groep komt 29 december terug, maar Alda en Jan maken ook nog de jaarwisseling in Guatemala mee. Ik ga 12 januari terug en Jan die komt 18 maart terug. Die gaat een aantal maanden echt in ons project werken.